Komen ze ergens over zeiken? Nee. Nou ja, eigenlijk wel. Toen heb ik haar gezond. Het spijt me hoe ik je behandelde. Echt, dat verdien je niet. Zeg dat maar tegen Nina. Ik had voor jou moeten kiezen. Het heeft überhaupt geen zin om... Inderdaad. Ik kan veranderen. Sorry, Aysen. Ik weet niet wat me bezielde. Doe je alsjeblieft heel zachtjes als je in mijn ballen trapt? Nee, ik ben eerlijk. Gefeliciteerd. Wil je taart? Je kunt toch op zijn minst zeggen dat het je spijt? Wat mij betreft mag Tim hier ter plekke dood neervallen. Zolang we maar niet naast Edwin hoeven te begraven. Ja, je wilde toch dat ik alles even uitgooide? Het lucht alleen niet echt op. Lieverd. Ja, ik hoef gewoon niks meer met hem te maken te hebben. Ik wil er gewoon even niet meer over nadenken. En toch vraag ik toestemming om... Om wat eigenlijk? Wat wil je? Gewoon. Alle kansen pakken die er zijn. Kans om te nemen. Losser! Hey, als ik iemand tegenkom en daar een leuke avond mee wil hebben... en de volgende dag gewoon bij jou zijn, dat dat geen probleem is. Een soort open relatie. Volgens mij moet jij gewoon een tijdje alleen zijn. Oké. Ik kan je tijd geven. Zolang je wilt. Het is geen kwestie van tijd. Voel je ons verliefd, Tom? Dat gaat toch niet zomaar weg? We zijn te verschillend. We willen andere dingen. Sorry. Ik begrijp van Rikkie dat je het weer wil proberen met hem. Nee. Maar zij niet bij mij, dus dan houd het op. Weet je, je hebt gelijk al. Ik heb morgen ook een tentamen, dus wat doe ik hier eigenlijk? Ga je gang maar. Met Lorena, met George, met elk blondje dat je maar kan pakken. Ik vang niet alleen een blond, hè? Maar daar houdt het op tussen ons. Maak je het nu uit met me? Dat heb jij heel goed begrepen. Jij bent gewoon alles kwijt. En nu wil George ook niks meer met je te maken hebben. Kan ik je misschien een kopje koffie van het huis aanbieden? Jij kan doodvallen. Nee, dank je. Sterkte. Hey, kijk eens even lekker uit, man. Morgen tentamen, ja? Morgen, bij mij. Jij moet iets voor me regelen. En mijn vriendin is er met mijn halfbroer vandoor. Dat geloof je toch zelf niet?